Meneer, Schiphol alleen nog uitbreiden op zee? Wat vindt u daarvan? Ik zeg, ik sta al jaren op de camping hier ook. En dan ben je wel eens wat gewend natuurlijk ook van vliegtuigen. En die, ja, vaak valt het, op een gegeven moment hoor je het geen eens meer hoor, daar gaat het niet om. En werk is werk, denk ik dan maar. Ik vind het eigenlijk wel prima. Ja, ze doen maar. Nou, ik vind het geen goed idee, want technisch gesproken denk ik dat het zeewater zout, bij harde wind zout op de vliegtuigen en in de motoren laat neerslaan. Dat is slecht voor het vliegtuig. Bovendien waait het bij zee altijd harder dan op het land. En bij bepaalde crosswind kunnen de vliegtuigen niet starten of landen. En dat kan dus gevaar opleveren, veel uitwijkingen. Dus voor technisch gesproken, behalve dat het veel lawaai geeft voor IJmuiden, vind ik technisch gesproken geen goed idee. Op de website depeiling.nu zegt 38% van de stemmers dat Schiphol alleen mag uitbreiden op zee. 62% vindt van niet. En u bent niet bang dat de overlast nog erger wordt? Nou, zolang ze op zee blijven is het niet zo erg. Dan hebben wij er hier geen last van. Laat ze lekker gaan, zou ik zeggen. In een online reactie zegt Lisbeth: het gezwel Schiphol kon zo uitdijen door list en bedrog. De omwonenden zijn schandalig geschoffeerd. Geschippeld, kun je beter zeggen. Met medeweten van de overheid. Hoogste tijd voor een parlementaire enquête. Laat ook jouw mening horen op depeiling.nu.